Hallo allemaal en welkom weer bij een nieuwe video. Dit keer weer het Curaçao album en dit is 4. Of deel 4 in ieder geval die ik met jullie ga delen. Ik ga foto's delen van Klein Curaçao. En zoals je ziet zie je op de rechterpagina al een layout af. Dit is een aparte video geworden. Deze had ik al eerder gemaakt toen ik nog niet wist welk formaat hoes ik zou gebruiken. En deze zie je wel in deze video weer matten. Dus ik zal hem ook online zetten vandaag en dat wordt dan 4.1, zo ga ik hem noemen. Ik kies ervoor om dit ananaspapier op te snijden om te gebruiken voor deze pagina's. En het groene papier, zodat ik zwart, wit en groen ga werken. Dit is een foto van mijzelf bij de zee en dit is de vuurtoren die op Klein Curaçao stond. Dit was echt strand met mooi blauw water en wit zand en... Oh, het was zo mooi daar. Het was echt zo'n bounty-eiland. Er wonen daar ook geen mensen, dus je ziet daar ook weinig afval liggen. Ja, ik wil gewoon weer terug als ik het zo zie. Ook al is het vandaag ook wel super mooi weer. Ik ben wat later. Sorry daarvoor, maar deze week ik heb een beetje drukke weken. Dus er komen wel video's gewoon online, maar soms ietsjes later. Ik vind het wel weer leuk om washi-tape te gebruiken. Dus de aankomende pagina's zul je me veel washi-tape zien gebruiken. Ik maak daaronder een clustertje. En met deze Createpaper Oasis chipboard, die heb ik nieuw. Die ga ik er ook bij gebruiken. En daar gebruik ik het woordje fun bij. Er komt daar nog een labeltje onder, een bannertje. En die is van het stickerveld van My Mind's Eye. En daar gebruik ik zo'n dunne voor, zodat daar echt een leuk clustertje komt met roze. Gek op roze. Dit is dan de foto van mezelf. En er was een man achter aan het zwemmen in de zee. En daar hadden we eigenlijk helemaal niet op gelet tijdens het foto maken. En we kwamen thuis echt op alle foto's. Er lag er een man daar in de zee. En mijn vriend is nogal handig met Photoshop. Dus ik heb geluk. Hij heeft de man weggeshopt. En nu lijkt het een supermooie blauwe zee. Ik plak hier het kaartje vast aan het kaartje van de vorige keer, zodat hij niet kan schuiven in mijn hoes. En hier plak ik hem ook vast. En dit doe ik maar met één strookje van mijn lijm. Dus dat hoeft ook niet met heel veel lijm. Maar zodat hij in ieder geval niet schuift. Ik heb daar dus een klussetje gemaakt met een bloemetje erbij. Dit is een foto van mijn vriend. Het is op de boot voordat hij de zee induikt om te gaan snorkelen. En ik vind het wel leuk om ook deze foto te matten. En om daar nou een insteekhoes er weer tussen te gebruiken, besluit ik ervoor om deze in die kleine kaartjes te plakken. Ik mat hem op het roze papier, zodat er wat roze in terugkomt. En dan snij ik mijn vriend door midden, om het maar zo te zeggen. Uiteindelijk zie je eigenlijk dat zwart-wit papier helemaal niet. En dan besluit ik om een roze randje te matten, maar dat zul je me hier zien doen. Want dat ene kaartje valt al onderweg. Dus dan denk ik, oh, dan heb ik dat eigenlijk helemaal niet nodig, dat ene kaartje. Die plak ik ook niet vast. En dan zie je mij de kaartjes zo snijden. En dan heb ik ook gelijk het goede formaat kaartjes. En daar maak ik dan nog met washi-tape een klussertje van. En aan de onderkant komt ook nog washi-tape met het woordje swim. En dit zijn de puffy stickers, ook van de Oasis Createpaperlijn. Ik wou hier ook nog wat onder, op het onderste kaartje nog wat plakken, maar uiteindelijk hou ik deze gewoon zo simpel, zodat de ananassen goed te zien zijn. Ik schrijf ze nu allemaal weer terug in de hoes. Ik gebruik de DM hoesen en dit is een ander formaatje. En deze kleine vierkantjes zijn ongeveer 2,5 cm bij 2,5. Dit is de pagina dus die ik gemaakt had. Dit is een layout van 6 bij 8 en de hoesen zijn ietsjes groter. Dus ik besluit om de pagina te matten op dit leuke groene papier. En dit is gewoon een 12 inch vel. Ik snij hem precies af zoals de hoes is. En dan plak ik hem op. Dus de video van deze pagina die komt als bonus vandaag extra online. En die zal ik zo meteen ook online zetten. Hier zie je mij de binnenkant eruit snijden, want ik vind het wel echt superleuk papier. En ik vind het zonde als ik al papier erachter zie verdwijnen. En dan plak ik hem vast. En dat doe ik weer met washi tape.
En dat doe ik steeds vaker, zodat je het gewoon goed vast zit en dat het ook recht vast zit. Omdat dan de randjes net te kort zijn. Je ziet hem hier nog even schuiven en dan plak ik hem vast. Hier haal ik een stukje wasjetape eraf, zodat die er niet overheen komt. En dan zit hij goed. En dan schuif ik hem in de hoes. En dan is deze kant alweer klaar. En dan ga ik hier weer aan de gang met de vierkante kaartjes. Ik gebruik hiervoor weer dat leuke ananaspapiertje. En hier zit die strip er nog onder. En ik vind het wel heel erg leuk om die strip erbij te gebruiken. Omdat dat ook de achtergrondpapier is. Dus daar maak ik ook een klein klussertje van. Ik ga weer aan de gang met de washi-tape. En ik begin eerst hier zo. Ik plak hem vast. En dan komt er een klein flamingo kaartje op. En die komt uit het die-cut-vel van de 6x6 paperpad. En die vond ik er wel bij passen, omdat ze daar ook wilde flamingo's hadden. Op dit eilandje dan niet. Maar daar hadden ze wel die wilde schildpad die je in de intro ziet. Die had je hier op. En dat was wel heel gaaf om gewoon een wilde schildpad te zien zwemmen. En daarmee hebben we dan ook gezwommen. Binnenkort komt ook onze YouTube vakantievideo online als je daar geïnteresseerd in bent. Maar daar zijn we nog druk mee bezig met editen. En we willen graag dat de familie en de vrienden dat allemaal eerst ziet voordat die online komt. Hier plak ik nog een palmblaadje bij. En aan de bovenkant komt daar ook gewoon een ananaspagina gewoon leeg. Dit is de layout geworden voor vandaag. Ik hoop dat je hem leuk vond. Doe dan een duimpje omhoog, laat een reactie onder achter. En abonneer je op mijn kanaal om niks te missen. Doeg!